Dames en heren, geachte leden van de Raad van de Gemeente Hardenberg. Ik open de vergadering van dinsdag 21 november 2017 en heet u van allen van harte welkom. En dat welkom geldt ook voor de mensen op de publieke tribune. Fijn dat u er bent. En natuurlijk ook een groet aan de media, al onze vertegenwoordigden hier en dan wel ons te beluisteren via de moderne media. Wij hebben berichten van verhindering. Bij de mededeling doe ik dat. Berichten van verhindering gekregen van de heer Bak, mevrouw Van der Hoek, mevrouw Kloekhorst, mevrouw Hansen, de heer Odink en de heer Mulder. Wellicht hebben zij nog geen griepprik gehaald of iets dergelijks. In ieder geval een grote hoeveelheid afwezigen vanavond. Ik ga door naar agenda punt 2, de actuele vragenronde. Is er behoefte om gebruik te maken van de actuele vragenronde? Dat is niet het geval. Dan komen wij bij agenda punt 3. De vaststelling van deze agenda die op zich niet zo heel erg lang is. De heer Stelpstra. Ja, dank u wel, voorzitter. Wij zouden graag een agenda punt willen toevoegen. En dat is omtrent het ophangen van een vlag in deze raadzaal, onze nationale driekleur. Volgens het reglement van orde kunt u een onderwerp aankaarten. Voor deze agenda. En ik kijk even rond of het goed is om dit op de agenda te zetten. U wilt daarover het woord voeren. Dat is akkoord. Akkoord. Dan zetten wij dat na agenda punt 6. Dat wordt een nieuw agenda punt nummer 7. Vlag raadzaal gemeente Hardenberg. En dan wordt de rondvraag wordt 8 en de sluiting 9. Tenzij er nog meer mensen iets voor de agenda willen voordragen. Dat is niet het geval. Akkoord. Dat brengt ons bij het spreekrecht bij de agendapunten. Er hebben zich geen mensen gemeld om in te spreken over het normenkader. Dan kunnen wij door met het volgende agendapunt. Het vaststellen van de besluitlijst van de raadsvergadering van 31 oktober en 7 november jongstleden. Er zijn geen opmerkingen binnengekomen. Ook nu ziet u daartoe geen aanleiding tot het maken van een opmerking. En daarmee kunnen wij deze besluitenlijst vaststellen. Brengt ons bij de hamerstukken van vanavond. Waarvoor een stemverklaring mogelijk is. Agenda punt 6. Een normenkader 2017 ten behoeve van de accountantscontrole. Is er behoefte aan een stemverklaring? Niet het geval. Dan vraag ik u, kunt u instemmen met het normenkader zoals is voorgelegd aan uw raad? Akkoord. Alle aanwezigen hier binnen deze raad zijn daarmee akkoord. En daarmee is dit agendapunt vastgesteld. Met dank. Komen wij bij agendapunt 7. Vlag raadzaal gemeente Hardenberg. Ik geef het woord aan de heer Stelpstra. En hij doet dat van achter het spreekgestoel. Dank u wel, voorzitter. Voorzitter, wij zien in de media verschillende discussies ontstaan. We zien ook dat ons nationale parlement, maar ook lokale raadzalen overgaan tot de ophanging van onze nationale driekleur. En wij als ChristenUnie zijn dankbaar dat wij in vrijheid onderdeel mogen uitmaken van deze natie. En wij vinden het een mooi symbool als we deze vlag ook hier in deze raadzaal mogen ophangen. En wij willen dan ook voorstellen aan onszelf, aan de raad, dan wel het presidium, om over te gaan tot het ophangen van een mooie vlag hier in dit democratisch huis. Tot zover. Akkoord, dank u wel. Het onderwerp is niet vooraf aangekondigd, dan wel een notitie over rondgaan. Een onderwerp wat u niet spontaan, maar wel bewust nu inbrengt. Dus ik wou gelegenheid geven om aan de raad te vragen of een reactie op dit moment aan de orde is. Ik inventariseer even. Ik zie de hand van D66, het VVD, PvdA, nu en CDA. Iedereen hier vertegenwoordigd wil er iets over zeggen. Ik begin bij D66, de heer Rodemond. Voorzitter, dank u wel. Ik heb een vraag aan de heer Stelpstra ten aanzien van dit voorstel. Ook wij zijn uiteraard dankbaar dat wij in vrijheid en in enige gelukkige omstandigheid mogen leven in Nederland.
Alleen zie ik dan niet meteen de noodzaak tot het ophangen van een nationale driekleur in de raadzaal. Kunt u mij even wat beter duiden waarom we dit zouden moeten doen volgens u dan? Nou, zoals aangegeven, wij vinden het een mooi symbool van deze natie. En daaruit onthalen wij onze eenheid. En van waaruit wij ook dit democratisch principe, of een democratisch bestel uiten. En we hebben gezien dat in de Tweede Kamer de vlag is opgehangen. En wij zouden graag dat voorbeeld willen volgen. Akkoord, de fractie van de VVD, de heer Gelling. Voorzitter, dank u wel. Ook wij zijn natuurlijk als fractie dankbaar dat we in vrijheid mogen leven. Maar zien ook niet zozeer wat de vlag daarmee van doen heeft. Wat ons betreft is het portret van zijn majesteit en zijn prachtige vrouw voldoende vaderlandslievendheid in deze zaal. Bovendien is het een zeer gestileerde zaal en ik vind de vlag in de Tweede Kamer buitengewoon dissonant aan staan. En het lijkt mij ook overbodig om de vrijheid te vieren door middel van een vlag. Bovendien vraag ik me af, er wordt veel van vlaggen gesproken tegenwoordig. De regenboogvlag heeft al veel discussie over hoeveel vlaggen we uiteindelijk hier in de raad zal krijgen. Het lijkt ons onwenselijk om iedere uiting met een vlag te symboliseren. Voorzitter, ons voorstel is om één vlag op te hangen. Akkoord, dank u wel. De fractie van de Partij van de Arbeid. Mevrouw Luijten. Voorzitter, ik sluit me deze keer volledig aan bij de VVD. Wij hebben helemaal niets tegen onze nationale vlag. Integendeel, we hebben ook niks, natuurlijk niet tegen onze natie waar we in vrijheid kunnen leven. Als het gaat over het uiten van als symbool van de identiteit, dan kan ik me voorstellen dat er nog wel meer symbolen zijn. Ik denk aan de kernen, ik denk aan de provincie, ik denk aan Europa en nog een aantal van die zaken. En inderdaad, er zijn heel veel mensen die ontlenen hun identiteit aan andere symbolen. We hebben hier inderdaad de koningin en de koningin. En ik moet eerlijk zeggen, het beeld van onze nationale driekleur in de Tweede Kamer, voor een kartonnetje van wat waarschijnlijk 25 euro heeft gekost bij de dichtstbijzijnde Bruna, daar word ik nou niet ontzettend trots van. Dus wij zien de noodzaak niet direct. Akkoord. Op koers per nu, mevrouw Kelder. Dank u wel, voorzitter. Wat ons betreft, op koers per nu kun je rustig een vlag neerhangen. Maar zorg dat het een mooie vlag wordt. Dat we ons daar niet aan hoeven storen, zoals mevrouw Luijten net zei. Dus. Dank voor uw steun. Ja. Akkoord, prima. Tot slot, de fractie van het CDA. Ja, dank u wel, voorzitter. Om te beginnen een praktische oproep vanuit de partij hier aan de overkant. Ik denk dat daaraan voldaan kan worden. Het had natuurlijk dichter bij het CDA gestaan wanneer u met een voorstel was gekomen om hier staande voor de vergadering het Wilhelms te zingen. Maar goed. De vlag heeft natuurlijk wel een soortgelijk identieke betekenis. In die zin zou ik ook nog wel aan toe willen voegen dat het hier gaat om een Nederlandse wet en regelgeving waar wij ook proberen mee om te gaan. Wij ook aan het begin van de periode de eed of de belofte aflegging op basis van Nederlandse wetgeving. Dus in die zin sta ik er wel sympathiek tegenover. En in het kader van de aanpassing van het gemeentehuis zouden we misschien zelfs kunnen zorgen dat de vlag ook wappert. Maar goed, dat is dan even uitvoering. Wilt u daar nog op reageren op dat laatste onderwerp? Dat wapperen, betekent dat dan binnen of buiten wapperen? Ik begrijp dat hier aan klimaatbeheersing nogal het nodige te verbeteren is dus. Nou kunnen we dat in één keer meepakken, heer Breukelman. Dank voor de suggestie daarvoor. Ik geef tot slot nog even het woord weer aan u terug. Ja, dank u wel, voorzitter. Ja, ik tel een meerderheid voor het ophangen van de vlag. Hartstikke mooi dat wij onder deze vlag straks onze democratie kunnen gaan uitvoeren. Dank u wel. Akkoord. Er ligt niet echt een voorstel voor. Maar de mening peilend hier in deze raad, heeft u inderdaad gelijk. Hebben wij ook geconcludeerd in dit blok, zeg maar, waarin wij zitten, griffier en burgemeester, dat er een meerderheid aanwezig is om een vlag hier op te hangen. Dus ik ga ervan uit dat uw raad daarmee instemt. Ja, als u het wenst, kan ik zelfs een. Ik heb nog wel een motie liggen. Nee, integendeel. Ik heb de ambtsketen om, dus dat lijkt me voldoende voor dit moment. En ik heb geteld.
Wat mij betreft geven we uitvoering aan de wens van de meerderheid van de raad hier. Daarvoor zal gezorgd gaan worden. Akkoord. Daarmee kunnen we dit agendapunt besluiten. Agendapunt 8, de rondvraag. De heer Brink. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik heb niet echt een vraag, ik heb eigenlijk wel een oproep. En als u mij toestaat, zou ik graag van de gelegenheid gebruik maken. Die oproep gaat over ongehinderd.nl. En ongehinderd is een organisatie die samen met een aantal andere instanties een verkiezing in het leven hebben geroepen om te komen tot de meest toegankelijke gemeente van Nederland. Via de website www.mtg2018.nl kunnen inwoners van gemeenten hun gemeenten beoordelen als het gaat om toegankelijkheid. En we hebben het dan, voorzitter, over toegankelijkheid in de meest brede zin van het woord. Hardenberg staat in de huidige tussenstand op plek nummer 1. Maar zoveel wil zeggen dat Hardenberg tot dusver het meeste is beoordeeld aangaande toegankelijkheid. En dat is mooi. Want de eerste 5 plaatsen van deze ranglijst krijgen een onafhankelijk onderzoek in het kader van toegankelijkheid. En dat geeft een goede impuls aan de vormgeving van onze inclusieve samenleving. Nog even goed om te vermelden, gemeenten kunnen, en dat is vandaag de peildatum, nog 27 dagen beoordeeld worden. En ik wil alle aanwezigen, ook de mensen die ons beluisteren via de moderne media, dan bij deze ook graag oproepen om onze gemeente te beoordelen op, en dan komt hij weer, www.mtg2018.nl, zodat wij samen met elkaar onze gemeente nog toegankelijker kunnen maken. Dank u wel. Akkoord, mooi. Mooie oproep van uw kant en steun bij deze. Daarmee kijk ik rond. Zijn er nog andere punten voor de rondvraag? Dat is niet het geval. Dan brengt ons bij agendapunt 9, de sluiting van deze vergadering. Toch weer een aantal ferme besluiten genomen. Ik dank u voor uw medewerking en inzet daartoe. De vergadering is gesloten. Om 19:30 vervolgen wij de oriënterende rondes. APV en bouwplan hier in deze raadzaal en de andere onderdelen worden in de Hardenbergzaal behandeld. De vergadering is gesloten. Dank u wel.